Het grootste part van de gemalen in Friesland stiet uit. Het wetterskip is juist er begonnen bij de operatie. Het moet helpen om het wetter in de Frieske boezem tot stilstand te brengen, zodat het ijs groeien kan. Het wordt zaak wel dat in de gemalen krijgen les van de ijsgroei. En voor de ijsgroei op de boezem en op de vjetten is het ook goed om een gemaal niet te zetten zodat de boezem tot rust komt. Dus, hoe zit er zo'n beweging in? Nou ja, als we beginnen te mjellen, dan komt het wetter natuurlijk in beroering. En daardoor komt er geen ijsgroei als het zo stroom gaat. Dus, welke knop? hier is de knop. En maar hier draaien op de knop en zetten we hem uit. En dan hoor ik mijn bek. Meer is het niet. En ook in de ijs groeien. Nou ja, nou kan het ijs eigenlijk van groeien inderdaad. En dan moet je dat genoeg is. Zo. Toen de stoombrenger van het Wouda-gemaal bij de Lemmer giet eerst net terug. Een plande praktijkles waar het bedieningspersoneel wordt uitsteld.